Waar in bronsgroen eikenhout, oftewel het Limburgs volkslied. Het werd ooit geschreven door Henry Thijssen, maar over de familiegeschiedenis van deze Romeunse componist daar was nog weinig over bekend. Tot vandaag. Joep Giele uit Wessem is een van de nazaten van Henry Thijssen, oftewel op zijn Romeuns Harry Thijssen. Hij werd in 1886 directeur van het Romeuns Mannenkoor en bleef dit maar liefst tot 1922. De muziek van Waar in het bronsgroen eikenhout en ook het Romeunse volkslied, waar het gouden beeld in het zonlicht staat, komt van zijn hand. Een levensbeschrijving van de familiegeschiedenis van deze beroemde componist was niet terug te vinden in het Romeunse gemeentearchief. Hij bleek wel nog in het bezit van de familie. En via het servicegelden in Romeun kwamen we uiteindelijk toch in het gemeentearchief terecht. We hebben die papieren gevonden. Die logen we hebben van moeder kanjoet gekregen. En ja, wat moet daarmee? En doordat ik bij Toertje Toorn ben en contact heb met de gillen van Romeun, heb ik met Tini Thomas gebeld. En het heeft me perfect geholpen. Chapeau, moet ik erop zeggen. Zo leerde voordat de vader van Henry Jozef Thijssen in 1837 werd geboren in Wessem en daarna naar Romeun ging, waar er bekker werden. Vader Thijssen was een van de oprichters van het Romeuns Mannenkoor. Het is allemaal terug te lezen in dat bijzondere document dat deze week werd overhandigd aan Gerard van de Garde van het gemeentearchief Romeun. En ook voor de nazaten van de beroemde componist is het een bijzonder moment. Ik koos Henry Thijssen in principe niet eigenlijk. Ik heb het weer vertellen van het volkslied, Limburgs volkslied, maar verder koos ik dat niet. Moeder vertel je, mijn moeder is gestorven en dan is dat weg. Ik ben wel trots op die Thijssen dat ze dat gedaan hebben. Het zijn weer een stondje mensen geweest.